Ongalma. Nou, die staat op dit moment aan de leidende positie. Dus ik zou zeggen, nou, moet zeker van finale weg. Het gaat om de eerste slag in de pols. Dit is volle meters. Dit gaat naar die. Jurus, in de derde al, die centimeter. In de derde al. In elk geval een dikke 16. Hanneke Westert, dat is de dame met de Friese trui. En die let even zien waarom of ze die trui aan had. Want die knalt hier voor een prachtige afstand uit, hè. Hanneke Westert is de vrouw in vorm. De laatste wedstrijd wist ze echt te winnen. Jelske Terpstra van Tjom. Oeh, die had een hele mooie sprong. Oh, die is nog nooit zijn vier west. Dat gaat al richting dat baltje. En die leidt over de 50. Ik denk een hele hege 40 meter. Dus dit wordt een enorm naai persoonlijk record. Noteren. En wat ken Hanneke Westert? Ja, die ken nou weg in natuurlijk. Wat gebeurt je? Oeh, get serieus. Jordan, die gaat nog verder. Wat een wedstrijd voor Hanneke Westert. Dit is verder. En het wielend dik naar persoonlijk record. Dit gaat naar de 15, dit gaat over de 15 meter, denk ik. Want klimmen, daar leidt het om. Klimmen kent er wel. Het is alles of niks. Het is alles of niks. Machine, ik ben er. Fantastisch. Fantastisch. Dit is over de centimeter. Het is alles of niks en het is alles begerm. Ik luister even met mijn Hans Helmond. Dat was zijn oude bijzondere record van vorig jaar. Dit jaar het beste seizoensprestatie 15,77 meter. En we gaan nu krijgen. Je krijgt eigenlijk Veenstra wel. 7 meter 63. Santje 63. Nog nooit centimeter sprongen, dan springt er Santje 63. Ja. Ja, het is feest bij de familie Terpstra. Wat ken Arend Veenstra? Ken hij toch nog op jacht? Nee. Ik vrees van niet. Wer een netjes sprongje, hè? Wer keurig dien, maar dit is toch... Soort? Oh, wacht even. Wij laten ze hun luren lezen, toch? Naar de afstand van Wisten natuurlijk. Ja, maar nog even wacht je op meer. Maar hij die is zelf het voesje omheen. En er zit nog een misslagje. 77. Verdikke, hij pakt het toch. Dat brengt us bij Nart Brandsma. En Nart Brandsma had 14 meter zo noteerd. En zit dus net bij de finalisten. Bizijn krijgt altijd een tikje dichterbij doet en hetzelfde doet als krijgt dan helpt het. We gaan zien of dat dien had of doet. Dit lijkt het heel goed te geven van Nart. Had hem dan hoor, ja, de kinder. Hij had hem. Oh! Ja, een hele dikke 20 meter. Ja, hij doet het echt nog.